De Antonicom Universiteit Suriname, Aricus, heeft in verband met haar 50-jarig bestaan later dit jaar een fundraisingscocktailparty en reunie gehouden. Dit evenement is afgelopen zaterdag gehouden in de ballroom van Turarica. Het doel was onder andere netwerken, reconnecten met studiegenoten en het versterken van de verbinding met de samenleving. De bedoeling was ook de toekomst van de Adecus in een ontspannen sfeer te bespreken. De voorzitter van het Adecus-bestuur, professor Jack Menke, zei in zijn welkomstspeech dat met deze reunie een grote stap wordt gezet naar de oprichting van een subcommissie Adecus Alumni Associatie op 1 november 2018. Hij memoreerde dat de proclamatie van de universiteit 50 jaar terug in theater Staar is geweest. En na deze plechtige oprichting is de geboortedag van 1 november inderdaad bijna altijd gevierd in de hervormde kerk, de centrumkerk aan het Kerkplein. En een verrassing dit jaar, laat me dat direct vertellen, de 50ste Dies Natalis, geboortedag, zal voor het eerst worden gevierd, wie weet het, op de universiteitscampus. Vandaag, bijna 50 jaar later, hebben we met de recent opgerichte faculteit der Humaniora en de faculteit der Wiskundige en Natuurkundige Wetenschappen in totaal 6 faculteiten met meer dan 25 studierichtingen. Naast de faculteiten zijn er 11 instituten die zich sterk richten op wetenschappelijk onderzoek. En vandaag telt onze universiteit 47 opleidingen, 21 bachelors, en 8 plus 18, dat is 26 masteropleidingen, waarvan een deel incidenteel. Met ongeveer 4000 studenten en 1000 werknemers is de universiteit een van de grootste en complexe organisaties in Suriname. Menke deelde met trots mee dat de Adecus in de afgelopen 50 jaar meer dan 6300 afgestudeerden heeft afgeleverd. Hij riep de alumni lokaal en internationaal op dit mooi initiatief van een alumni-associatie te blijven ondersteunen. Met deze steun van alle krachten binnen het bedrijfsleven, de overheid, het maatschappelijk middenveld, de eigen kleine ondernemingen, moeten we een solide fundament kunnen leggen voor de Adecus Alumni-associatie. En met het uitbouwen van deze associatie kunnen politici, beleidsdeskundigen, academici, consultants, ondernemers kunnen we niet maken tot gelovigen, maar ook tot medestanders van het motto kennis als motor van ontwikkeling. Volgens Benke kan hiermee de weg van het verwezenlijken van een duurzame en gezonde samenleving verwezenlijkt worden.